2 hoofdkantoren is te duur, dus het waterschap stoot er 1 af. En dat doet pijn in Zeeuws-Vlaanderen, want daar is al zoveel vertrokken. En verder in deze uitzending. Geen kamer meer te krijgen in Terneuzen. Een kering wordt op de proef gesteld. Goedenavond. Het stond al nagenoeg leeg, het kantoor van het waterschap in Terneuzen. Van de 500 werknemers werkten er nog maar 17. Gisteravond is besloten dat de vestiging de status van hoofdkantoor kwijtraakt. Middelburg is daardoor het enige hoofdkantoor. 2 is gewoon te duur, het kan niet anders. Ik heb ook gezegd dat wij in heel Zeeland aanwezig zijn en blijven aanwezig zijn. Hè? Want we hebben 8 steunpunten, we hebben 15 zuiveringen. Dus wij zijn overal, we gaan nergens weg. Maar ten aanzien van de hoofdkantoren gaan we het een stukje zuiniger doen. De tijden zijn ook veranderd in die 14 jaar. Hè? Thuiswerken en dat soort zaken, dat kenden we 14 jaar geleden niet. Scheldestromen, onder meer verantwoordelijk voor Zeeuwse dijken, ontstond 14 jaar geleden na een fusie van de waterschappen Zeeuws-Vlaanderen en Zeeuwse eilanden. Er kwamen 2 hoofdkantoren, 1 in Terneuzen en 1 in Middelburg. Dat stond zwart op wit om banen in Zeeuws-Vlaanderen te behouden. Want Zeeuws-Vlaanderen zag al veel overheidsdiensten vertrekken. Het is het belastingkantoor, dat is de rechtbank, zijn talloze voorzieningen. Marechaussee, douane, waterpolitie. En nu dus ook het waterschap. We gaan naar Ariane Lafortz. Ja, Ariane, de PvdA-fractie heeft gisteravond gevraagd om een onderzoek hoe dit toch heeft kunnen gebeuren in Terneuzen, ondanks alle beloftes over banenbehoud in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, dat voorstel heeft het gisteravond in de vergadering niet gehaald. Want de meeste fracties zeiden, we moeten niet meer achterom kijken, we moeten vooruit. Hè. Sinds de fusie zijn uiteindelijk de meeste afdelingen in Middelburg terechtgekomen. Medewerkers zijn daarom ook in de buurt van Middelburg gaan wonen. En wordt dan gezegd, ja, dat draai je toch niet meer terug. En wat gaat er dan nu gebeuren met dat kantoor in Terneuzen? Ja, dat wordt op dit moment verhuurd, onder meer aan Rijkswaterstaat, ook aan de bouwers van de nieuwe sluis. Maar ja, nu de beslissing is gevallen dat alleen Middelburg het hoofdkantoor is, ja, willen sommige fracties doorpakken en het kantoor hier achter mij, hier in Terneuzen, helemaal afstoten. De VVD ziet er niets in om het kantoor in Terneuzen aan te houden voor een kleine groep werknemers. En de rest te verhuren aan andere organisaties, zoals nu al gebeurt. Wij zijn geen vastgoedbeheerder. Er zitten nog, er wordt 16 werkplekken zijn er voorzien. Maar je houdt een heel kantoor in eigendom. En dat zijn allemaal lasten voor de burger. De BBB, de grootste partij in het waterschapsbestuur, gaat nog verder en wil kijken of er niet een heel nieuw kantoor moet komen. Want het huidige gebouw in Middelburg kost te veel in onderhoud. Dus Terneuzen en Middelburg afstoten. Die 2 kantoren zouden we misschien heel goed kunnen verkopen. En dan ergens anders, en dat kan ook Terneuzen zijn, dat kan ook Goes zijn, dat kan ook Middelburg zijn. Kunnen we misschien een groter kantoor met voldoende parkeergelegenheid, dat is ook een probleem hier. Kunnen we misschien met veel lagere exploitatiekosten. Dan denk ik dat we er een hele stap op vooruit kunnen gaan. Hoe dan ook, de Zeeuws-Vlamingen hebben het nakijken. Na alle beloftes dat er een groot waterschapskantoor in Terneuzen zou blijven. Er waren goede afspraken, die zijn gewoon aan de laars gelapt. En daar ben ik boos over. Ja, ik kan het woord niet zeggen, maar ze zijn belazerd. Laat ik het zo even netjes houden. Ja, voor 1 oktober moet de beslissing vallen wat er met dit kantoor hier in Terneuzen gebeurt. Ja, toch blijven verhuren of verkopen. En ja, wat de BBB wil, hè, dat hele nieuwe kantoor. Daarvan wordt gezegd van nou, in 2027 hebben we weer nieuwe verkiezingen. Krijgen we nieuw bestuur, BBB. Kom dan nog maar eens terug. Dankjewel, Ariane. De rechtszaak tegen de man die brand gesticht zou hebben bij het asielzoekerscentrum in Middelburg is uitgesteld. Zowel het OM als zijn advocaat weten niet waar hij is. Het lijkt erop dat hij teruggekeerd is naar zijn land van herkomst. Door de brand in december 2022 raakten 8 bewoners licht gewond en was het AZC maandenlang niet te gebruiken. Of de verdachte later alsnog voor de rechter komt, is onduidelijk. Wie na de Passion in Terneuzen wil overnachten, kan niet meer in een hotel terecht. Alle hotelkamers zijn via Booking.com uitverkocht. Wel kan je nog een appartement huren met 1 slaapkamer, maar dan betaal je wel €300 meer dan op een andere doordeweekse dag. In het Churchill en het City Hotel in Terneuzen zijn alle kamers op donderdag 17 april vergeven, maar niet zozeer aan fans van het evenement.
Wij hebben eigenlijk voornamelijk de zakelijke boekingen in onze hotels. Dus best wel de bedrijven die rondom de productie eigenlijk alles in werking zetten, die zitten bij ons in de hotels. Een jaar geleden zijn al die kamers al geboekt. Dus hebben ze lang genoeg de tijd gehad om zich voor te bereiden. Dus de pieken zullen we wel extra personeel inzetten bij incheck. Maar vervolgens gaan ze natuurlijk weg en 's avonds laat komen ze aan. Waarbij wij hebben gezegd van nou, wat willen jullie met de bar? Willen jullie nog iets drinken? Dan zetten we dan wel weer extra personeel op in, ja. Buiten de stad zijn nog wel kamers te boeken. Jan-Paul van Hekken uit Arnemuiden zit in de voorselectie van het Nederlands elftal voor de 2 Nations League-wedstrijden tegen Spanje. Er zijn 25 spelers opgeroepen, daar vallen er nog een paar van af. Dat Van Hekken erbij zit is niet verrassend, want hij is in bloedvorm. Golven van 7 meter hoogte. Die krijgt de Oosterscheldekering niet vaak te verwerken. Volgens schattingen 1 keer in de 300.000 jaar. Toch wordt de kering op dit moment door Rijkswaterstaat tot het uiterste getest. Niet in het echt, maar op schaal. Met het neerlaten van deze laatste schuif stel ik de stormvloedkering in de Oosterschelde officieel in gebruik. Zo ging het eraan toe in 1986 bij de ingebruikname van deze Oosterscheldekering. Nu wil Rijkswaterstaat in voorbereiding op de toekomst deze stormvloedkering, zoals die ook wel wordt genoemd, eens even flink op de proef stellen. Maar dat gebeurt niet hier, maar in een laboratorium in Delft. De Oosterscheldekering is nu ongeveer 40 jaar oud. Dat betekent dat we de eerste onderdelen binnenkort moeten gaan vervangen of renoveren. En om te weten waar die nieuwe onderdelen straks aan moeten voldoen, willen we heel gedetailleerd weten welke krachten er op die onderdelen komen vanuit hoge waterstanden, golven. Daarvoor hebben ze een stukje Oosterscheldekering nagebouwd, maar dan 40 keer zo klein. En dat stukje wordt flink op de proef gesteld. Er komt straks als eerst water in de bak, ongeveer tot kniehoogte, laten we zeggen. En als het water erin staat, dan gaan we golven opwekken met het golfschot, wat je hier aan de zijkant ziet. En die vuren we af op de kering en alle sensoren en draden die je ziet, die gaan meten wat er gebeurt voor de kering en met de constructieonderdelen. We variëren die omstandigheden eigenlijk van de alledaagse tot de extreme. Dus er zitten condities bij die we af en toe 1 keer op een jaar nu al meemaken. En er zijn condities met waterstanden tot 7 meter waarin we echt kijken, als er veel zeespiegelstijging komt, wat doet dat met de constructie kan die daar nog tegen? Je zou toch denken dat dit soort tests tegenwoordig allemaal met computers moeten kunnen. Maar de echte golven blijven nodig. We hebben ook heel veel computermodellen, maar die zijn pas wat waard als ze nauwkeurig kunnen rekenen. En door eerst deze testen te doen en vervolgens die computermodellen te valideren, zorgen we ervoor dat die computermodellen ook betrouwbare resultaten geven. Dan heb je al die meetresultaten, wat ga je dan met al die informatie doen? Uiteindelijk kunnen we met die modellen bepalen hoe een nieuw onderdeel eruit moet komen te zien, wat voor krachten er vanuit de golven en de waterstanden op dat onderdeel komen. Om uiteindelijk ook te zorgen, als we iets nieuws maken voor bijvoorbeeld 50 jaar vooruit, dat het ook daadwerkelijk nog 50 jaar meegaat. Als je nu dan daarmee bezig bent, hebben ze hun werk een beetje goed gedaan in de jaren 80? Zeker, ja. Tot nu toe zijn we sowieso blij met hoe de kering functioneert en gaat alles nog goed mee. En we hebben veel archiefonderzoek gedaan ter voorbereiding op dit onderzoek. Heel veel antwoorden op onze vragen ook kunnen vinden van wat ze destijds hebben gedaan. Maar ook nog wat vragen openstaan en die proberen we met dit onderzoek in meer detail uit te werken. Maar wanneer gaan we nou iets merken van al die testen? De komende jaren zullen eerst de wat kleinere onderdelen vervangen gaan worden. Daarna zullen ook de 62 grote schuiven vervangen gaan worden. Dat zal nog wel tientallen jaren gaan duren en zal ook heel veel geld gaan kosten voor de Rijkswaterstaat. Maar dan is Zuidwest-Nederland ook in de toekomst beschermd tegen het water uit de Noordzee. Nog 1 likje verf en nog 1 stukje tape, maar dan moet het echt klaar zijn. In Stad van Gent leggen ze de laatste hand aan de carnavalswagen. En dat is best stressvol, want de deadline nadert. In de Leutfabriek ruikt het altijd wel naar lijm of schuimrubber, maar vandaag is de geur wel heel overheersend. Carnavalfanaten zijn druk in de weer met hun praalwagens en ze kunnen niet wachten. Nog eventjes. Het kriebelt en het wordt tijd ook hoor. Want als je zo lang met elkaar bezig bent, dan heb je die kar, zeggen we wel eens, af en toe ook wel eens gezien. Dat komt omdat ze al in september zijn begonnen aan de wagen. Nu is hij zo goed als af. Net op tijd voor de grote optocht van aankomende zondag. Maar niet iedereen staat te popelen om daaraan mee te doen. Ja, je staat raar te kijken. Ze vinden het leukste om een wagen te bouwen, dus met elkaar iets te maken. Maar dan wil je hem toch ook laten zien?
Ja, dat willen ze wel, maar dat kunnen ze niet tijdens de optocht. Ja, ze vinden tijdens de optocht moet je ook actie voeren of een show voeren. En dat is natuurlijk niet iedereen zit toneelgenen in zijn lijf. Maar ja, in de straten van Sas van Gent moet straks wel wat te zien zijn. Dus wat als iemand nou echt niet mee wil? Ja, dan wordt gelijk de kop ingedrukt en de zweep erover en je gaat gewoon mee. Verplichte kost dus, want het gaat ook ergens over. De prijs voor mooiste praalwagen. En die van Jan Vinken is torenhoog favoriet. We gaan proberen om weer een eerste prijs te halen. Hebben we al 6 keer achter elkaar gedaan. Maar ja, je weet nooit. Maar jij zit ook in de jury, of niet? Nee, gelukkig niet, want ik zou zo partijdig als een eten zijn. Het thema van de optocht is dit jaar de Grand Prix. En die start om 1:30 op het Suikerplein. Regenachtig was het vooral vanmorgen, in de middag meer zon. Het werd 8 graden. Morgenochtend bewolkt, morgenmiddag komt de zon wat vaker tevoorschijn. Het blijft droog, zondag mistig. Ja, en morgen start de meteorologische lente. Dat klinkt in ieder geval goed. Op de site en in de app vind je nog een terugblik op het weer van de afgelopen winter. Als je daar nog zin in hebt. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Morgen een nieuwe, dan om 6 uur. Tot dan, goed weekend.